Zeg Bert, wat heb je eigenlijk gedaan met Koningsdag? Ik heb heel hard gewerkt. Ik ben vrijdagavond begonnen. Ik heb niet opgetreden. Ik heb in de kraam ben ik vrijdagavond begonnen. En ik was gisteravond om 9 uur weer klaar. En hoeveel vis gaat er op zo'n dag doorheen? Nou, Koningsdag gaat een heleboel vis door, echt. En daar ben ik enorm en ontzettend trots op dat het zo goed lukt. Volendam heeft zijn palingsound. Maar Groningen heeft zijn kibbelingsound. Hè? Dat weet je, hè? Maar er gaat gewoon heel veel vis door. Dus eigenlijk niet te tellen en niet te schatten. Is kibbeling inderdaad de meest verkochte vis van Groningen? Ja, mag je wel stellen. Maar ook gewoon landelijk neemt kibbeling wel de plek van de haring over zelfs. Ja, vorig album heeft het echt ontzettend goed gedaan. En daar is ook een hele goede promotie op gezet. Ja, en die heeft het boven verwachting echt zo verschrikkelijk goed gedaan. Daar ben ik hartstikke blij mee natuurlijk. Wat is het geheim daarvan? Ik denk een goede promotie, een goede marketing en jezelf goed op de markt zetten. Maar dat wil ieder artiest. Je moet ook de kans daarvoor hebben. En goed mee bezig zijn, echt goed promoten. Veel langs de radiostations, veel gedraaid wordt. Hopen maar dat je veel gedraaid wordt. Natuurlijk een reclamespot op TV Oranje en op de landelijke radio's. Want dat werkt toch wel. En ja, dan gaat het vanzelf scoren. Nou, ik ben en ik blijf visboer, maar zo langzamerhand kun je wel gaan stellen van wat minder naar de markt en wat meer zingen. En dat gaat me de laatste tijd zeer goed af.